Dit is een heel zielig verhaal. Hij snapt het heet. Hij snapt het niet. Hij snapt het niet, het biggetje. Hij vond een heel oud boekje. Met plaatjes van een varken op een boerderij. Hij lag lui in de modder. Te rollen en te doen. Lekker rond en vrolijk. Gezellig en ook blij. Hij snapt het niet, het biggetje. Hij wil een ander boekje. Heel veel wilde zwijntjes. Die liepen lekker los. Ze rotten in de aarde. Zochten naar lekker eten. Ze wilden een stoppetje en het grote bos. Hij snapt het niet, het biggetje. Hij zit maar in het donker. Dan groeit het. Hij hoorde het leven is straf. Ja. Hij snapt het niet, het biggetje. Zijn tandjes zijn gestoken. Jij mag getrokken. Hij mag alleen maar wolken. En zijn staartje is eraf. Hij snapt het niet, het biggetje. Daar ligt hij op zijn rug. Hij kan niet naar buiten. Hij kan nergens naartoe. Hij snapt het niet, het biggetje. Waarom moet hij op een rooster? Of moet hij van zwemmen aan de barbecue? Hij snapt het niet, het biggetje. Hij helpt dikke druppels. Hele dikke druppels. Druppels van verdriet. Hij snapt het niet, het biggetje. Hij schreeuwt naar alle mensen. Ik heb maar één wens en dat is: eet mij niet op!